We zijn een beetje doorgelopen door de Boshuizerbergen en nu staan we bij het juweel, het jeneverstruweel, toch? Jeneverbesstruweel, ja, dat klopt. Ja. Nee, we staan nog steeds tussen de bulten, dus dat is niet veranderd. Alleen hier hebben we een heel groot oppervlakte aan jeneverbessen. En dat is redelijk bijzonder. Het probleem met jeneverbessen is, of het probleem binnen het cultuurlandschap, wat vaak de heideterreinen zijn, zie je dat ze het probleem hebben dat ze kunnen niet tegen vuur. Het is Geen enkel bos kan toch tegen vuur? Geen enkel bos kan tegen vuur, maar vroeger werd de hei afgebrand. Okay. Dus als de hei te groot werd en te ruw, dan kon die slecht worden begraasd met de schapen. En dan stak men de hei aan. De hei verbrandt, weer een boel nutriënten terug in de bodem en de hei kan weer groeien. Als daar jeneverbessen tussen stonden, die gingen meteen de hens in en die kwamen daarna ook niet meer terug. Ja. En wat je dus vaak ziet is dat op de heideterreinen waar nog jeneverbessen staan, daar heeft ooit een schaapskooi gestaan. Maar dus de schaapskooi die werd dan 10 jaar gebruikt en alles eromheen was helemaal kaal gevreten. Er was helemaal niks meer over, want daar kwamen natuurlijk de schapen constant. Men brak gewoon de schaapskooi af, met balken en al, werd ergens anders neergezet, en 2 kilometer verderop. En daar begon het weer opnieuw. Ja. Alleen dat kale open zand rondom waar dus vroeger die schaapskooi had gestaan, daar kon dus jeneverbes fantastisch beginnen met groeien. Ja, en in dit geval hebben we dan dus gewoon een hele grote jeneverbesstruweel overgehouden. Waarschijnlijk de grootste van Nederland, zeg maar. Nou, dat durf ik niet te zeggen, maar in ieder geval van Limburg. En waarschijnlijk is die hier ontstaan omdat het gewoon het hele gebied zo kaal gevreten was, dat dus alles open zand was. En toen is het op een gegeven moment gewoon gestopt. Men had zoiets van, die schapen, daar stoppen we mee. Ja, en toen hebben dus deze jeneverbessen dus massaal de kans gehad om zich te vestigen. Het stuifzand, de duinen, de waggelstructielen, zo grillig, zo knoestig, zo groen, zo oud. Jeneverbes nas hoe ze eigenlijk hieten. Het stoken van voezel, we drinken hem koud. Dit gebied is de reden van het oprichten van het Limburgs landschap, maar die jeneverbesstruik heeft er ook heel veel mee te maken. Ja, want eind jaren 20 was al bekend dat dit dus een unieke plek was met zo'n groot oppervlakte aan jeneverbessen. Ja, en toen was het plan was om de hele Boshuizerbergen, om die te ontginnen, om er gewoon akkers van te maken. En dat was voor die tijd heel erg logisch, want verder was dit natuurlijk economisch gezien waardeloze grond. Ja, en als je er akkers van maakt kun je er geld mee verdienen. Ja. Alleen men had toen al zoiets van, nee, dit gaat gewoon te ver. Ja. Uiteindelijk heeft het nog wel tot 1971 geduurd voordat het Limburgs landschap hier aan de slag kon. Ja, en als je dan kijkt naar het jaarverslag, dan zie je meteen dat ze dus het eerste wat ze hebben gedaan is een heleboel bomen weggehaald, zodat die jeneverbes weer het licht de ruimte kreeg. Want ze moeten ruimte hebben, de wind moet er doorheen kunnen, zodat ze het stuifmeel los kunnen laten, zodat ze zich weer kunnen voortplanten. Ja. Wat je hier ziet is, omdat we hier enorm veel stikstofverzuring hebben, dat het wordt hier te schraal, het wordt te arm. En op een gegeven moment dan houdt het op. En dat zien we doordat de besjes onvruchtbaar werden. Dus, de besjes worden onvruchtbaar? Ja, het besje was er, het vruchtje zat erin, alleen dat was onvruchtbaar. De nutriënten die nodig waren om een vruchtbaar besje te maken, die ontbraken gewoon. Die waren gewoon weggespoeld omdat de bodem de nutriënten niet meer kon vasthouden, omdat de bodem zo zuur was geworden. Ja. Om dus weer die besjes vruchtbaar te krijgen, zijn we begonnen met nutriënten weer toe te voegen aan het gebied. En dat hebben we onder andere gedaan door gaten te boren naast de wortels van de jeneverbessen. Dan te mixen met de nutriënten die ze nodig hebben en hetzelfde zand weer terug te doen. Ja. Een paar jaar later zie je gewoon dat de wortels van de jeneverbes naar die bron van nutriënten toe gaat. Ja, en dan kan die weer, tenminste weer vitaal worden en dan kan die daarna ook weer besjes gaan produceren die vruchtbaar zijn. Hier word jij blij van? Ja, hier word ik hartstikke blij van. Dit is dus een jonge jeneverbes. Ja, hij is al een paar jaar oud, maar dit is wel de verjonging die je graag wil zien in het terrein. Om er gewoon voor te zorgen dat je straks ook nog weer een volgende generatie hebt. En het is gewoon hartstikke leuk als je dan als team en zelfs vrijwilligers, ik heb weer een jonkie gevonden. Ja, dat is gewoon hartstikke leuk. Dat wil je graag zien.